De Oude Zeug werd in de jaren 2002 en 2003 kampioen in de A-klasse van de IFKS. Skipper Elke Dijkstra verkocht het scootje om Peter Fokkers. Hier had het skip net meedien. Daarom moet het scootje wegkeurd worden. Te grut, oordelen de karmasters. De Oude Zeug meid van, maar de eigenaar Matas is het skip er op maat te brengen. Op de eerlijkse ledenvergadering stiet het alkeur net op de agenda, maar het houdt elk niet in vol dwanden. Er binnen meer scootjes die het bij op een Nijmeten in de gevarenzone komen kennen. Voorzitter Hoornstra wilde we wat ook weet. We hebben er met de commissie-generaal van de Wieke over praten. En we hebben besloten dat dit hier in ieder geval de Oude Zeug nog meidwaan kan. En dan gebruiken we de komende winterperiode om te zien van hoe gaan we daar nou mee om. Want er zijn natuurlijk echt geruchten dat er nog meer binnen. Moeten we de regels aanpassen. Want het is natuurlijk net de bedoeling om scootjes uit te sluiten die al jarenlang meidien hebben. Op het parkeerterrein in de Hoornstra en Fokkers akkoords in het lief. Even de tijd nemen om in alle rust tot een oplossing te komen. Want er is net niet bij gebaat dat er een schip dat al zo lang meedocht net meer meidwang kan. Want dat is natuurlijk nooit de bedoeling. Nou, ik ben vanzelfs heel blij dat jou dat besluiten had. Oh, het bestuur. Het bestuur? Ja. Nou ja, dan spreek je een advies aan het bestuur. Ik spreek jou aan even het bestuur. Ja. Dus dat is dan het hele bestuur. Nee, maar ik ben blij dat het bestuur dat besluiten had. En nou, dan zullen we in ieder geval dit hier proberen om er het beste van de meisjes. De eerste keld is uit de lucht. Dus we beginnen met een goed gevoel gaan we naar de geerzit. Dan mij de Oude Zeug een jaar mee dan, dat is prachtig. Maar met Fokkers, de eigenaar, dan ik beloof dat er het aanpassen zal? Nou, dat wie in eerste instantie de bedoeling. We zeggen, met je aanpassen, dat kun je met elkaar besluiten. Hè? Daar gaan de skippers dan ook met elkaar roer. Dan wel zeg je van, we maken de romte een beetje groter en zeggen van de grotere skippen mag je ook meedoen.